Dit is een miniboot. Dit geeft ja, heel veel voldoening. Het is zelf gebouwd. En het functioneert allemaal. Er moet nog wat meer op. Er moet nog een masje op met wat vlaggetjes en er moet nog wat meer kleur in. Het is, alles is improviseren. Want dit zijn riool doorvoeren. Met dus plexiglas bodems van mengbekers van de verf. Natuurlijk. Om een beetje glas in te krijgen, zeg maar. Ja joh. Maar hoe hard ken je? 6 km per uur. Oh, dat is netjes. Ja. Toch? Dat is zeg maar net genoeg om leuk mee te komen. Zullen ze die al hier wel? Nou, ze horen me meestal eerst met de toeter. Dan denken ze, ja, wat komt hier aan? En dan komt dit eraan. We moeten wel een klein beetje compenseren natuurlijk. En het is ja, op basis van een opduwer. Maar was net leven zijn grutte opduwer haar dan? Ja, die komt het misschien ook nog wel eens. Die zijn nogal vrij prijzig. Dus we zijn maar klein begonnen. En helaas past hier geen dieselmotortje in, maar dan kan ik er zelf niet meer bij. Maar elektrisch is ook wel nou, heel relaxed in de stad. Nou, vooral als je nou ja, wat stress een week hebt gehad op het werk. En ja, dan pak je zo'n bootje. En dan ja, onthaast je helemaal. En je komt helemaal tot rust. En dan hebben we natuurlijk nog meer speelgoed. Maar ik pak al gauw eens deze. Alle grachten, Nieuwstad, Voorstreek, het Nauw, Prinsentuin. Wat voor reacties krijg je dan? Ja, heel veel duimpjes omhoog en heel veel mensen die de telefoon gelijk pakken en filmen, foto's maken. Ja, het is een aardigheid. Ja. Ja, maar dat heb met de schippersflat ook, want dat plopt mooi. Pom, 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 gaat heel rustig door de stad heen. En die mensen die herkennen dat geluid van vroeger. Vooral de oudere mensen wat. En dan gaan er ook duimpjes omhoog. Het is ook niet een boot om hard mee te varen. Het is echt onthaasten. Het elektrisch of het orde? Ja, daar kan ik geen keuze over maken. Nee. Alleen met deze dan... ja, als je daar 1,5-2 uurtjes mee gevaren hebt, dan is het wel klaar met de herrie. Kijk, want deze is ook fantastisch. Dit is de Karma 2. Dit is een oude bakdekker. En ik heb het logo van Zware Vanelle hek erachterop gezet. Dat is ook weer zo'n dingetje. Ja, het is een mooi setje, zo bij elkaar allemaal. Het moet net standaard wezen, zeg maar. Dan... Nee. Nee, daar ben je er net van. Nee.